Wil je de kern van je bedrijf verduurzamen, maar weet je niet hoe dit gedaan kan worden? Vicre helpt bedrijven om een duurzame balans te creëren voor zowel hun medewerkers, klanten, omgeving en aandeelhouders. Zo worden bedrijven stap voor stap voorzien van een duurzame transformatie. Bij hen staat duurzaamheid op nummer 1. Kijk maar met ons mee hoe zij dit realiseren. Duurzaamheid binnen een bedrijf is een bedrijf dat de juiste dingen juist doet. En de juiste dingen betekent daar dan in dat we gaan voor continuïteit, voor zeer lange termijn, voor het oneindige. De dingen juist doen gaat dan over circulariteit, gaat over efficiëntie, gaat over geen verlies, gaat over eeuwig hergebruik. Ja, en dan finaal gaat het over de dingen doen, ze effectief uitvoeren. De droom zou dan kunnen zijn duurzaam denken en duurzaam doen één laten worden. Wij denken dat de karakteristieken van een duurzaam bedrijf zijn ten eerste dat ze met z'n allen in één richting kunnen werken. Ten tweede dat ze een balans vinden tussen medewerkers, klanten en leveranciers, aandeelhouders en vooral ook met de omgeving. En tenslotte dat men parallel kan gaan werken met de dagdagelijkse activiteiten in de onderneming en dan nieuwe manieren van werken ontdekt, nieuwe duurzame manieren van werken en ook nieuwe duurzame verdienmodellen. Samengevat is een duurzame onderneming een onderneming waar men geniet van herhaling en vooral ook van vernieuwing. Duurzaamheid, dat raakt echt de kern van een bedrijf. Daarom is commitment nodig, sowieso van het leiderschapsteam. Maar als we commitment hebben van alle betrokkenen in een bedrijf, dus inclusief de medewerkers, is dat natuurlijk krachtiger en beter. Verduurzaming, of die inspanningen ervoor nodig zijn, dat effect dat zie je pas later. En daarom heb je durf van de leiders nodig om echt onmiddellijk van start te gaan. Mensen samenbrengen, dat is eigenlijk de leiders en de medewerkers van een bedrijf. Idealiter zo'n diverse groep mogelijk, want dan is de outcome beter. Natuurlijk is een voorwaarde dat ze kennis hebben van dat topic. Dat topic dat kan gaan rondom juiste product-marktcombinaties die een waarde hebben voor de klant. De dingen juist doen, zorgen voor een snelstroomsysteem waar iedereen hun rol kent. En het dingen doen, accountability van alle stakeholders. Als je verduurzaamt, moet je dat niet beginnen roepen. Nee, je moet dat doen en tonen in je gedrag. Nu, al voor ze dat je het kan tonen in je gedrag, moet je natuurlijk echt wel begrijpen wat dit inhoudt voor je producten, je services, je medewerkers. Stel dat ze besluiten om vandaag te starten, moeten de leiders wel beseffen dat elk project zijn doorlooptijd heeft. Dus dat betekent dat je een lange termijn project, als je dat pas start binnen 2 jaar, dat dat niet plots een korte termijn project wordt. Alle projecten, zowel korte, middellange als lange termijn projecten, moeten tegelijkertijd starten.